Zo'n roos. Ik weet niet.
foto's liked. Maar soms kijk ik op Google van plaatjes in. Om te kijken van wat voor bloemen en planten gaat het. Ik vind bomen ook heel interessant om te kijken van joh, wat voor soort is het. Krijg je daar last van dan hooikoorts? Dat wil ik nog wel weten. Hij is een vlinder, zo mooi versierd. Sommige wegen zijn nog niet gekleurd. Ik ben het wel van plan om het te kleuren. Dus. Kijk, laat je ook weer iets moois zien. Ik zie net allemaal wel indeling van tekeningen. Ze hebben ingedeeld van, nou jezus, dan krijgen we bloemen. Dan zie je daar een gebouw. Dan zie je weer bloemen. Dat is wel heel erg leuk. Kunstachtig. Ik hou van kunst. Dus heb ik zelf ingekleurd. Ik zal je uitleggen waarom ik zo heb ingekleurd. Zo verschillende kleuren zoals oranje, bruin, lichtgroen, donkergroen. Maar ik heb het ook wel aan. Laat ik eens zien. Dat ik niet alleen maar licht oranje heb gekleurd, maar ik heb het ook donker oranje mogen inkleuren. En het lichtbruin heb ik ook heel donker ingekleurd. Omdat ik denk van ja, moet niet allemaal een beetje op elkaar lijken. Moet niet hetzelfde zijn. Moet een beetje variaties in zitten. Dat het overgaat van kleur. Ook als van dezelfde kleur dat het niet overgaat. Dat is saai. Dat is saai, snap je wat ik bedoel? Eentonig. Ik hou niet van eentonig. Ik hou van afwisseling. Dat zie je ook wel. Als je dat dan zie je zo'n beetje licht, gaat het overal wat donker. Donkere kleuren. Dat vind ik heel mooi. Een van mijn mooiste creaties. Zeg ik eerlijk. Even kijken. Oh ja. Sowieso zulke wazige dingen vind ik mooi. Zo. Weet je ook hoe waar? Je niet hoeft te beginnen, maar ook niet waar je eindigt. Maar wel dat het gaat om zelf te bepalen hoe je begint. Snap je wat ik bedoel? Kijk, het zijn hele wazige tekeningen. Maar je bepaalt zelf hoe je begint. Spring. Zo, dat is een mooi vogeltje. Ik hou van afwisseling. Ik hou van druk. Ik hou van rustig. Ik zeg ook van, het is maar net wie ik tegenkom en waar ik ben en waar ik mee bezig ga. Ik zal je even laten zien. Kijk, dan zie je allemaal bloemen. Bloemen. Ik heb heel veel vlinderstruiken in mijn tuin. Goed voor de privacy. Dat is een hele mooie tekening met zo'n vogel. Elke ochtend zingen vogels. Voor mij dat vind ik heel prachtig. Vogels zingen. Heel mooi. En daar wil ik heel graag naar luisteren. En dan sta ik vroeg op om naar hun zangkunsten te luisteren. Het klinkt heel raar en zweverig, maar ik wil er naar luisteren omdat ik altijd wil luisteren wat ze te zingen hebben. Het is heel mooi. Ik heb liever dieren altijd wel oprecht menen van wat zij zingen of wat zij proberen te vertellen. Ja. Zo'n artistieke man. Helemaal versierd met twee lantaarns.
zo'n kerk, zo'n wolk. Van de manen te snorren, heel erg leuk. Kijk maar, zo'n lach, de maan is heel chill. Ziet heel vredig uit, rust uit met zo'n sjaal. Dan zie je dus eigenlijk, als ik hem omkeer, is het gewoon een spiegelbeeld. Zie je wat er boven is? Als ik hem omdraai, is precies onderaan ook wat het is. Maar als je goed kijkt, is het beide werelden waar de maan van geniet. En wat ik laat zien, dat het heel normaal is om van beide werelden aanwezig te zijn. En wanneer je thuis voelt, in beide werelden is het ook als het aanpassen in beide werelden. Mensen fijnlijk gesproken te hebben. Ik merkte dat ik op een gegeven moment weer begon te filosoferen. Vond het hartstikke leuk. En oké, als laatste plaatje wil ik het laten zien. Een hele drukke straat. Het laatste was ik in Philadelphia in New York geweest. Fijne ervaringen. Door de drukke straat. Laat je zien als we gaan zien. Het gaat veel sneller dan wat wij meemaken in Nederland. Nederland is heel. Ik zeg, Nederland is heel rustig. Heel rustig qua sfeer als je kijkt. Het is echt typisch een sfeertje in New York. In New York mensen steken. Ja, gewoon de straat over. Het maakt niet uit of er een auto komt of een fietser of wie dan ook. Die auto rijdt gewoon door, ook als het groen of zo. Ja, weet je, wie heeft voorrang? Het is gewoon. Maar het is vergelijken als je kijkt naar Amerika en Nederland. Is Nederland vrij relaxed. Ik zeg je heel eerlijk. En ik ben zelf in Nederland geboren. Opgegroeid. Maar wat ik in Amerika zag, dat is wel. Ik ben wel dankbaar dat ik in Nederland woon. Het is voor, ik denk dat het niet heel makkelijk is om in Amerika te overleven. Als ik kijk naar hoe de drukte is en stress. Zijn allemaal mensen overbevolkt. Zijn we toch gezegd in Nederland. Die wil ik jullie ook meegeven. Ik ben heel blij dat ik hier woon. Ja, zeker. Ik wens jullie een fijne avond. En een fijne nacht. Doei doei.